أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Banu Nazir के साथ Vragen over de strijd tegen de Banu Nadir-stam werden besproken. Er zijn meer details hierover genoemd door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib in het leven en karakter van het zegel der profeten, sallallahu alaihi wasallam, waar hij zegt: toen hij naar de forten ging, benoemde de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, bij zijn eigen afwezigheid Ibn Maktoum radiyallahu anhu als de imam salat voor de vestiging van Medina. Met een groep metgezellen vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf vanuit Medina en belegerde het dorp van Banu Nadir. Volgens de toenmalige oorlogsvoering trokken de Banu Nadir naar hun forten. Misschien was het bij deze gelegenheid dat Abdullah bin Ubay bin Sulul en de andere hypocrieten van Medina een bericht naar de leiders van de Banu Nadir hadden gestuurd met de mededeling: wees helemaal niet bang voor de moslims, want wij zullen u steunen en voor u strijden. Echter, tot verrassing van de Banu Nadir, toen de oorlog praktisch begon, konden deze hypocrieten de moed niet opbrengen om openlijk het slagveld te betreden in oppositie tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En de Banu Qurayza durfden het ook niet om het slagveld te betreden tegen de moslims en ook openlijk de Banu Nadir te helpen, hoewel ze in hun hart met hen waren en hen ook in het geheim zouden helpen. En de moslims waren zich hiervan zelfs bewust geworden. In ieder geval gingen de Banu Nadir niet openlijk het veld op in strijd tegen de moslims en trokken zich in plaats daarvan terug in hun forten. Echter, afhankelijk van de omstandigheden van die tijd, waren hun forten erg sterk. En om deze reden hadden ze er vertrouwen in dat de moslims hen geen enkel kwaad zouden kunnen doen en zouden zelf gefrustreerd raken en het beleg opheffen. Er bestaat geen twijfel over dat gezien de omstandigheden van die tijd het veroveren van zulke forten was een zeer moeilijke en inspannende taak en eiste een zeer lange belegering. Hoe dan ook, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging daarheen en bleef de Banu Nadir belegeren. Deze belegering duurde 6 dagen en volgens een andere overlevering duurde het 15 dagen. Daarnaast zijn er ook overleveringen over 20 en 23 dagen te vinden. Mensen zeggen dat het 20 of 23 dagen duurde. Tijdens het beleg beval de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat er ook enkele bomen moesten worden gekapt en verbrand, omdat deze Joden pijlen afvuurden en stenen gooiden vanaf de grenzen van het fort. En aangezien deze bomen als beschermingsmiddel voor hen dienden en hen voorzagen van een plek om zich te verstoppen, vertrouwde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Abu Layla Mazani en Abdullah bin Salam toe met de taak deze bomen te verbranden. Dit werd gedaan als onderdeel van de strijdstrategie of een verdedigingsmiddel.
Niet louter met het doel een boomgaard met dadelbomen te vernietigen, omdat het verboden is om bomen te kappen in de islam. Het is verder vastgelegd dat Abu Layla Mazani dadelbomen van het Ajwa-type aan het verbranden was en dat Abdullah bin Salam de andere soorten dadelbomen aan het verbranden was. Maar onder de vertellingen constateren we ook dat de dadels van een lagere kwaliteit zijn verbrand. Verdere details hierover zal ik later presenteren. Hoe het ook zij, wat in deze overlevering is vastgelegd is dat Hazrat Abu Layla zei: deze soort boom is een waardevol bezit van hen. En ze zullen nog meer benadeeld worden door dit te verbranden. De Joden zullen hierdoor benadeeld worden, omdat dit hun bezit was. Hazrat Abdullah bin Salam radiyallahu anhu zei: Allah zal hun rijkdom oorlogsbuit maken voor de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Deze verklaring van Abdullah bin Salam geeft ook aan dat de Ajwa-dadelpalmen, die nuttige bomen waren, niet werden verbrand. In plaats daarvan werden andere bomen verbrand. Hij zei dat de Ajwa-bomen de beste vorm van rijkdom zijn. En het zal nuttig zijn voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de Joden deze bomen zagen branden, begonnen hun vrouwen hun kleren te scheuren, op hun gezicht te slaan en te jammeren. Toen stuurden de Joden onmiddellijk een bericht zeggende: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, jij bent een man van eer en waardigheid. Je verbiedt wanorde en hebt een hekel aan alle vormen ervan. Nu doe je dit zelf. Echter, zoals gezegd, deze bomen werden gebruikt als schuilplaatsen voor hen en dienden defensieve doeleinden. Daarom was het noodzakelijk om deze verdediging te vernietigen. En het was ook verstandig om deze kracht van hen zo snel mogelijk te beëindigen, zodat er geen verdere moorden en bloedvergieten zouden plaatsvinden. En het is bekend dat onder speciale goddelijke openbaring de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het verbranden van deze bomen beval. Allah de Almachtige reageerde dus op de beschuldiging van de Joden door te zeggen: welke palmboom je ook omhakt of op zijn wortels laat staan, het was met de toestemming van Allah en dat hij de overtreders te schande zou maken. In sommige overleveringen wordt vermeld dat tijdens het beleg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opnieuw van plan was de Joden te vergeven en stelde een nieuw verbond voor. Zo zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de Joden: ik heb geen vertrouwen in jullie, behalve als je nog een keer een nieuw en stevig verbond met mij sluit. Zij verwierpen het verbond echter. De Joden verlangen het meest naar rijkdom. Toen hun waardevolle bomen werden verbrand, accepteerden ze onmiddellijk de nederlaag en kwamen overeen het gebied te verlaten. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu schrijft hierover en zegt: voor een aantal dagen. Ik heb deze verwijzing uit een biografie genoemd. Nu zal ik het verslag noemen dat in de biografie wordt genoemd, geschreven door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib. Hij zegt: nadat er een paar dagen waren verstreken, kwam er geen uitkomst. En de Banu Nadir bleven zoals gewoonlijk uit op conflicten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vaardigde het bevel uit dat sommige van de dadelbomen die tot de Banu Nadir behoren, die zich op het buitenterrein buiten hun forten bevonden, moeten worden ingekort. Deze bomen die werden omgehakt droegen een soort dadel die bekend staat als lina, wat een dadel is van zeer lage kwaliteit en de vruchten ervan kunnen over het algemeen niet door mensen worden geconsumeerd.
De bedoeling met dit bevel was dat de Banu Nadir vol ontzag zou raken bij het zien van deze bomen die worden omgehakt, en zodat ze de poorten van hun forten zouden openen. Op deze manier, met het verlies van een paar bomen, zou het verlies van talloze levens en conflicten en rebellie in het land kunnen worden voorkomen. Deze strategie bleek dus succesvol en er waren slechts 6 bomen omgehakt toen de Banu Nadir begonnen te trillen en te huilen. Misschien in de veronderstelling dat de moslims al hun bomen zouden kappen, waaronder ook de fruitsoorten van hoge kwaliteit. Niettemin, zoals de heilige Koran heeft uitgelegd, er mochten slechts enkele bomen worden gekapt. En zelfs die waren van de lina-dadel. Wat de resterende bomen betreft, er werd echter opgedragen dat ze beschermd moesten worden. Ook onder normale omstandigheden was het de moslims niet toegestaan de vruchtdragende bomen om te hakken. Deze strategie bleek in ieder geval succesvol en met ontzag getroffen. Na een belegering van 15 dagen openden de Banu Nadir de poorten van hun forten op voorwaarde dat ze mochten vertrekken met al hun eigendommen en bezittingen in vrede en veiligheid. Dit was precies hetzelfde aanbod die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al had gepresenteerd, aangezien het enige verlangen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vestiging van vrede was, terwijl hij de ontberingen en kosten die de moslims in deze campagne moesten verdragen door de vingers zag, aanvaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelfs nu de voorwaarden van de Banu Nadir en benoemde zijn metgezel Mohammed bin Maslama radiyallahu anhu om toezicht te houden op het vertrek van de Banu Nadir uit Medina in vrede en veiligheid. Net zoals Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu heeft geschreven, dit waren geen dadelbalmen van hoge kwaliteit die werden gekapt. Zo is er ook een overlevering opgenomen in een commentaar van Sahih al-Bukhari. En als je je verdiept in de details van het verslag, vindt men dat in de eerste plaats de verbrande dadels niet van hoge kwaliteit waren, maar van zeer lage kwaliteit en van weinig waarde. Ze zouden over het algemeen niet door mensen worden geconsumeerd. Bovendien werden slechts 6 bomen verbrand, zoals vermeld in het leven en karakter van het zegel der profeten, sallallahu alaihi wasallam. Er wordt verder geschreven over de rusteloosheid van de Joden en hun verzoek om verbannen te worden, dat toen de moslims de bomen van deze Joodse stam platbrandden, werden ze nog ongeruster. Allah de Almachtige vervulde hun harten met ontzag, hun vastberadenheid was gebroken en ze waren bereid de wapens neer te leggen. Ze riepen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op om hem te informeren. Wij zijn bereid Medina te verlaten. Geef ons de kans om ons land in veiligheid achter te laten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam accepteerde hun verzoek en verklaarde: je moet Medina verlaten en je zult bescherming krijgen. Neem, afgezien van je wapens, alles mee wat je kamelen kunnen dragen. Degenen die beschuldigingen uiten tegen de islam en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over oorlogen, moorden en oorlogsbuit enzovoort, moeten opmerken dat toen hij de Joodse stam had onderworpen, juist die Joden die herhaaldelijk verraad hadden gepleegd, die verschillende snode pogingen hadden ondernomen om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, de gouverneur van Medina, te vermoorden, die nu regelrechte rebellie hadden gepleegd door een oorlog aan te gaan. En zelfs toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens deze belegering opnieuw een vredesverdrag presenteerde, hebben ze het met de grootste arrogantie afgewezen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen uiteindelijk had overwonnen, terwijl hij juist zou zijn geweest om hen de zwaarste straffen op te leggen, manifesteerde zijn liefde voor vrede, verzoening, barmhartigheid en mededogen op de meest bijzondere manier. Hij stond hen toe vandaar in vrede en veiligheid te vertrekken. En de wonderbaarlijke sfeer van barmhartigheid en koninklijke gunsten was zo, dat hij hun ook toestemming gaf om welke bezittingen ze ook maar wensten, afgezien van hun wapens, mee te nemen.
Verdere details zullen worden gepresenteerd over hoe de Joden profiteerden van deze vriendelijkheid en vrijgevigheid in die mate dat ze zelfs de deuren van hun huizen openden en 600 kamelen laden toen ze vertrokken. En ze toonden hun innerlijke omstandigheden door alles in werk te stellen om alles te vernietigen wat ze niet konden meenemen. Bovendien braken ze de daken en muren van hun huizen af, zodat ze niet door de moslims gebruikt konden worden. Ze hebben zelfs hun huizen verwoest. De genoemde details met betrekking tot de voorwaarden die waren bedongen voor de verdrijving van de Banu Nadir zijn als volgt. Nummer 1. De Banu Nadir konden buiten Medina gaan waar ze maar wilden. De eerste voorwaarde was dus dat de Banu Nadir Medina moesten verlaten. Maar ze konden gaan waar ze maar wilden. Nummer 2. Ze moeten Medina verlaten zonder hun wapens. Nummer 3. Afgezien van hun wapens konden ze alle andere voorzieningen meenemen die ze hadden, die op hun kamelen konden worden geladen. Nummer 4. Nadat ze al hun bezittingen en rijkdom hadden ingenomen, wat ze achterlieten zou eigendom zijn van de moslims. Er zijn details met betrekking tot het toezicht op hun verbanning en het excuus van de Banu Nadir. Er staat geschreven dat Hazrat Mohammed bin Maslama radiyallahu anhu werd aangesteld om toezicht te houden op de verdrijving van de Banu Nadir. Op dit punt kwamen de Joden met een ander excuus en verklaarden dat veel mensen geld van hen hadden geleend, die zij binnen een bepaalde termijn moesten terugbetalen. Dus wat moest ermee gedaan worden? Het was hun bedoeling om meer tijd te krijgen om in Medina te blijven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: verminder het bedrag van de schuld door de rentebetaling erop af te schaffen en handel snel. Met andere woorden, ze konden hun leningen terugkrijgen op voorwaarde dat zij de rente daarop wegnemen en dus snel weg zouden gaan. Abu Rafi Salam bin Ubay Huqaq was 120 dinar schuldig van Hazrat Usaid bin Hudayr radiyallahu anhu. En dus verwijderde hij 40 dinar als rente en verzamelde het werkelijke bedrag van 80 dinar. Zo waren er veel andere mensen die dit deden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de voorwaarden voor hun uitzetting vastlegde, zei Abu Rafi Salam bin Ubay Huqaq tegen Huyay bin Akhtab: mogen je geruïneerd worden. Accepteer de islam, anders zul je geconfronteerd worden met nog een erger gevolg dan uw huidige toestand. Wat is erger dan dit, zei Huyay. Abu Rafi antwoordde: onze kinderen zullen als gevangenen worden genomen en de dapperen onder ons zullen worden gedood en al onze rijkdom zou in de handen van de moslims terechtkomen. Het is tegenwoordig echter gemakkelijker om onze levens te redden door onze rijkdom achter te laten. Als we nu enige wanorde creëren, zou het alleen maar tot dood en gevangenschap leiden. Huyay dacht een paar dagen na over deze beslissing. Toen Yamin bin Umair en Abu Sa'd bin Wahab hem in deze staat van reflectie zagen, zei de een tegen de ander: zonder twijfel is Mohammed sallallahu alaihi wasallam de boodschapper van Allah. Dus waar wachten we op? Wij zouden moslims moeten worden. We weten dit al, zoals blijkt uit onze geschriften. Het is beter voor ons om moslims te worden en daardoor zouden onze rijkdom en levens gered worden. En zo in de duisternis van de nacht verlieten ze hun forten en sloten ze zich aan bij het moslimleger. Deze twee individuen beschermden zo hun leven en rijkdom door de islam te aanvaarden. Yamin bin Umair bleek een zeer oprechte metgezel te zijn. In feite werd in diezelfde dagen zijn liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo diep in zijn hart geworteld dat Amr bin Jahash, de Joodse man uit de Banu Nadir, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam probeerde te vermoorden. Hij was zijn neef aan vaderskant en dus liet deze toegewijde nieuwe moslim, dat wil zeggen Yamin bin Umair, Amr bin Jahash via iemand anders vermoorden.
Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde van zijn liefde en oprechtheid, uitte hij zijn geluk. Dit is een verwijzing uit een geschiedenisboek. Wat betreft de verdrijving van de Joden staat er geschreven dat afgezien van hun vrouwen en kinderen, de Joden hun kamelen ook met alles wat hun kamelen nog meer konden dragen laden. Ze lieten alleen hun wapens achter. Ze hadden in totaal 600 kamelen. Iedereen vernietigde zijn huizen, verzamelde het hout van hun deuren en ramen en laadde het op zijn kamelen voordat ze vertrokken. Volgens één overlevering wordt er gezegd dat ze zelfs de pilaren en daken alles werd vernietigd uit wrok en afgunst jegens de moslims. Bovendien hebben ze zelfs hun muren afgebroken, zodat na hun ballingschap hun huizen onbewoonbaar zouden zijn voor de moslims. Toen de Joden hun vrouwen en kinderen op hun kamelen bestegen en dan hun bezittingen op de overgebleven kamelen, leek het alsof ze niet geschokt waren door hun ballingschap, noch spijt hadden. Hoewel hun harten in vuur en vlam stonden als ovens, lieten ze het lijken alsof ze helemaal niet werden beïnvloed, hoewel ze de indruk gaven dat ze gelukkig weggingen. Eerst passeerden ze Jisr, door het land van Banu Harith bin Khazraj te trekken. En toen passeerden ze de markten van Medina. Jisr was ook een markt in Medina. Niettemin hadden zij hun vrouwen versierd en verfraaid en lieten ze op kamelen zitten. Naast hen dansten hun dienstmaagden op muziek. Ze toonden hun rijkdom en welvaart voor het volk, zodat ze jaloers op hen konden worden. Abu Rafi had een leren tas gevuld met goud en zilver. Hij pronkte met de tas, zeggend dat hij deze rijkdom voor dergelijke omstandigheden had bewaard, zodat zij de overwinning kunnen behalen. Ze vierden hun vertrek door liedjes te zingen, fluiten te spelen, provocerende poëzie te reciteren en dansen op muziek. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag echter hun oppervlakkige houding over het hoofd. Ondanks dat hij getuige was van deze vertoning, besteedde hij er geen aandacht aan. Als ze in botsing waren gekomen met een ander volk, behalve de moslims, zouden ze niet eens kleding krijgen om hun lichaam te bedekken vanwege hun gedrag. Ze verdienden een zodanige straf dat ze niets mee mochten nemen. Het was echter uit zijn verdraagzaamheid en barmhartigheid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geen aandacht schonk aan hun daden. Wat betreft het nieuwe huis van de Banu Nadir, er staat vermeld dat nadat hun ballingschap was aangekondigd, hoefden ze het Arabische schiereiland niet volledig te verlaten. In feite hoefden ze alleen Medina te verlaten. Ze werden alleen uit Medina verbannen en konden zich vestigen waar ze maar wilden. Sommigen van hen reisden naar het Azriaat-gebied in Syrië, terwijl de meesten van hen richting Khaybar gingen. Khaybar ligt ongeveer 150 kilometer van Medina. Dit was een centrale locatie voor de Joden, die zich op het Arabische schiereiland hadden gevestigd. Daar kon je 10.000 gewapende soldaten vinden. Daarnaast waren er veel Joodse forten. En dit gebied kende een bloeiende landbouweconomie. Alle Joden op het Arabische schiereiland waren er voorstander van om onder leiding van de Banu Nadir te staan, omdat zij beweerden tot het nageslacht van de profeet Aaron a.s. te behoren. Naast buitengewoon rijk te zijn, de mensen van Banu Nadir waren scherpzinnig en sluw. Dus toen de Banu Nadir naar Khaybar ging, de Joden werden nog sterker in kracht. Onder de Banu Nadir bevonden zich prominente Joden zoals Huyay bin Akhtab, Salam bin Abi Huqaiq en Kinana bin Rabi. De Joden in Khaybar blonken uit in hun expertise op het gebied van oorlogsvoering. De mensen van Khaybar waren goed thuis in de kunst van het oorlogsvoeren. De Joden van Banu Nadir bezaten echter een groter inzicht in politieke zaken.
Wat de politiek betreft waren de Banu Nadir ver gevorderd. Vanaf hun aankomst in Khyber nam de Banu Nadir moeiteloos de mantel van leiderschap op zich. En als gevolg daarvan werd Khyber een belangrijk oorlogsfront voor de moslims. Enkele zonen van de Ansar gingen ook met de Joden van de Banu Nadir mee. In dit verband wordt vastgelegd dat sommige mensen uit de Banu Nadir naar Azriyat gingen in Syrië. Onder deze mensen bevonden zich zonen van enkele Ansari-moslims. Dit was omdat voordat men de islam accepteerde, toen het kind van een Ansari-vrouw het niet zou overleven, zou ze een eed afleggen dat als haar kind zou leven, ze hem als Jood zou opvoeden. Er waren dus veel kinderen van de Ansar die Jood werden. Toen de Banu Nadir verbannen zouden worden, zeiden de vaders van die kinderen dat ze niet zouden toestaan dat ze meegingen met degenen die verbannen werden. Door deze mensen aan te spreken heeft Allah de Almachtige een vers uit de Koran geopenbaard. In Siratul Halabiyah staat er vermeld dat Allah de Almachtige heeft verklaard: La ikraha fid din, er is geen dwang in religie. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft hierover ook geschreven. Hij schrijft: met grote pracht en praal namen de Banu Nadir al hun roerende bezittingen mee. Ze hebben zelfs hun eigen huizen met eigen handen gesloopt en ontwrichten hun deuren, deurkozijnen en hout en namen ze ook mee. Er staat geschreven dat deze mensen Medina verlieten met zoveel vreugde, pracht en praal, gezang en het bespelen van hun instrumenten, alsof het een huwelijksprocessie was. Maar hun oorlogsuitrusting, hun onroerende goederen, zoals boomgaarden enzovoort, kwamen in handen van de moslims. Aangezien deze rijkdom zonder enige praktische oorlog was verworven in het licht van de islamitische sharia, was het voorrecht van zijn distributie uitsluitend in de handen van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdeelde deze rijkdom grotendeels onder de arme muhajirin, wiens middelen van bestaan nog steeds werden gedragen door de eigendommen van de Ansar, volgens het oorspronkelijke systeem van broederschap. Op deze manier werden de Ansar indirect ook partners in deze rijkdom aan buit. Toen de Banu Nadir uit Medina vertrokken, onder toezicht van de metgezel Mohammed bin Maslama, probeerden sommigen Ansar die mensen in bedwang te houden die eigenlijk uit het nageslacht van de Ansar kwamen, maar Jood waren geworden vanwege geloften afgelegd door de Ansar, en de Banu Nadir wilden ze meenemen. Deze eis van de Ansar was echter in strijd met het volgende islamitische bevel: La ikraha fid din, er mag geen dwang zijn op het gebied van religie. Daarom besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de zaak die door de moslims werd ingediend en vaardigde een vonnis uit in het voordeel van de Joden, zeggende: we kunnen niemand ervan weerhouden te vertrekken die een Jood is en wil vertrekken. Hoewel 2 mannen uit de Banu Nadir moslim werden uit eigen keuze en in Medina bleven, zoals eerder vermeld. Er is een overlevering die vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Banu Nadir beval om richting Syrië te trekken. Dat wil zeggen dat ze niet in Arabië mogen blijven. Desondanks enkele van hun leiders, zoals Salam bin Abul Huqaq, Kinana bin Rabi en Huyay bin Akhtab enzovoort, en ook een deel van hun gewone mensen, hervestigden ten noorden van Hijaz in het beroemde Joodse dorp Khyber. En de mensen van Khyber toonden grote eerbied voor hen. Deze mensen werden uiteindelijk de oorzaak van zeer gevaarlijke opruiing en het aanzetten tot oorlog tegen de moslims. De rijkdom verkregen uit de Banu Nadir staat bekend als fai. Wat de distributie ervan betreft, er staat vermeld dat nadat de Banu Nadir stam was vertrokken, nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun wapens, boomgaarden, land en gebouwen in zijn bezit. Het wapentuig omvatte 50 panzersets, 25 sets maliënkolders en 340 zwaarden. Dit was de eerste keer dat moslims fai ontvingen als oorlogsbuit. Fai verwijst naar rijkdom die wordt verkregen van de ongelovigen zonder dat er een strijd heeft plaatsgevonden. Zoals het geval is met oorlogsbuit. Er wordt geen khoms uitgehaald van de rijkdom van fai. Eerder,
het geheel van de rijkdom wordt de verantwoordelijkheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zodat hij het kan uitgeven waar hij maar wil. Er was geen gevecht met de Banu Nadir, omdat Allah de Almachtige het ontzag en de dominantie van zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam op hun harten had gevestigd. Als zodanig heeft Allah de Almachtige ook zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam de erfgenaam van hun rijkdom gemaakt. Dat was de rijkdom van Fa. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdeelde alle uitrustingen onder de moslims, zodat ze het ter wille van de deugd kunnen gebruiken. In dit verband zegt Allah de Almachtige: hetgeen Allah van hen als buit aan zijn boodschapper heeft gegeven, daarvoor spoordet gij noch paard, noch kamelen aan. Maar Allah geeft macht aan zijn boodschapper over wie hij wil. En Allah heeft macht over alle dingen. In dit geval vinden we ook een buitengewoon en prijzenswaardig voorbeeld van de liefde en toewijding van de Ansar. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de fei aan het uitdelen was, zei hij tegen Hadrat Sabit bin Qais bin Shammas radiyallahu anhu: verzamel uw mensen voor mij. Hij vroeg: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bedoel je de Khazraj? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: roep alle Ansar op. Daarom noemde hij de Aus en de Khazraj voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Na God te hebben geprezen en verheerlijkt, noemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vriendelijke behandeling van de Ansar jegens de Muhajirin en zei tegen de Ansar: als je wilt, kan ik de fei die ik van de Banu Nadir heb verkregen distribueren onder jullie en de Muhajirin. In dit geval zullen de Muhajirin jullie huizen blijven bezitten en eigendom hebben over uw rijkdom. Of, als je wilt, kan ik de fei onder de Muhajirin verdelen. In dat geval zouden ze de huizen verlaten die u hun hebt gegeven. Dit betekent dat de Muhajirin niet langer hoeven te profiteren uit de verdeling van de eigendommen van de Ansar, zoals het geval was. Want nu zouden ze hun eigen huizen bezitten. Hierop zeiden Hazrat Sa'd bin Ubadah en Hazrat Sa'd bin Mu'adh: laat onze rijkdom bij hen blijven. En je kunt ook alle rijkdom die je van de Banu Nadir hebt verkregen aan onze migrantenbroeders verdelen. De Muhajirin konden de rijkdommen die hen door de Ansar waren gegeven behouden, en de fei verkregen van de Banu Nadir kon ook aan hen worden gegeven. Toen de Muhajirin hiervan hoorden, riepen ze van alle kanten en zeiden: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, we zijn hier blij mee en we accepteren het. Bij het zien van deze passie van toewijding en opoffering werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeer tevreden en zei: o Allah, wees genadig voor de Ansar en hun nakomelingen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdeelde het grootste deel van de rijkdom onder de Muhajirin, terwijl hij een deel van de rijkdom aan slechts 2 mensen van de Ansar gaf, die in financiële moeilijkheden verkeerden, namelijk Hazrat Sahal bin Hunayf en Hazrat Abu Dujana. Ibn Uyayna zegt: ik hoorde Zuhri zeggen dat afgezien van Hazrat Sahal bin Hunayf radiyallahu anhu en Hazrat Abu Dujana radiyallahu anhu, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de rijkdom verkregen van de Banu Nadir niet had uitgedeeld aan iemand anders van de Ansar. Deze 2 kregen een aandeel, omdat ze in financiële problemen zaten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf het zwaard van Abu Huqaiq, wat zeer bekend was, aan Hazrat Sa'd bin Mu'adh. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdeelde de resterende goederen onder de armen, terwijl hij een bedrag voor zichzelf hield. Dit was om in de kosten van zijn gezegende vrouwen te voorzien. Volgens één overlevering zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam elk jaar zijn gezegende vrouwen hun jaarlijkse toelage geven van de producten die afkomstig waren uit de boomgaarden van de Banu Nadir. En wat er overbleef, zou worden gebruikt bij de voorbereiding voor de jihad. Ook de armen en behoeftigen zouden met deze rijkdom worden geholpen. De Banu Nadir had 7 boomgaarden. En de vrijgelaten slaaf Hazrat Abu Rafi werd aangesteld om als manager toezicht op hen te houden.
Deze boomgaarden kregen een naam. Misab, Safia, Dalal, Husna, Burqa, Awaf en Mashraba Ibrahim. Hiermee wordt de vermelding van de expeditie van Banu Nadir afgerond. Andere expedities zullen in de toekomst worden vermeld als God het wil. Blijf bidden voor de Ahmadis in Pakistan, dat hun omstandigheden kunnen verbeteren. Mogen Allah in het algemeen de staat van vrede en veiligheid daar verbeteren en Ahmadis in zijn bescherming houden. Bid ook voor de algemene toestand van moslims over de hele wereld, zodat ze de imam van de tijd kunnen herkennen en daarmee hun eer herstellen. Bid ook voor de algemene toestand van de wereld en de oorlogsomstandigheden die zich blijven ontwikkelen. Het lijkt erop dat er zeker een oorlog zal komen, gebaseerd op de richting waarin de wereld zich beweegt. Mogen Allah de Almachtige echter elke Ahmadi en elke onschuldige persoon beschermen tegen de nadelige gevolgen van oorlog. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر